Goeiedag en welkom bij deze instructievideo van Mercedes-Benz. Vandaag zitten wij in een C-klasse uitgevoerd met een command systeem en gaan we het hebben over de instellingen van het voertuig. Als u het menu opent, ziet u aan de gehele rechterkant voertuig- en systeeminstellingen staan. Via voertuiginstellingen kunt u eventueel de dynamiek van de auto kunt u ingeven. Hierin kunt u een individuele configuratie maken, waarin u de aandrijving, besturing en ECP los van elkaar samenstelt om daarin een eigen rijprofiel aan te maken. Deze is dan te bedienen door de Dynamic Switch knop in het middenconsole. Verder ziet u hier ook de motorgegevens en voertuiggegevens om te monitoren tijdens het rijden. Ook de assistentie is hier weergegeven. Eventueel verkeerstekenassistent, camera en parkeren, actieve remassistent. Deze kunt u gevoeliger zetten of eventueel helemaal uitschakelen. Naarmate van de opbouw van uw auto zal hier ook andere opties komen te staan. U kunt ook uw verbruik monitoren, komt in een overzichtelijke tabel komt dat te staan. Uw lichtinstellingen, eventueel sfeerverlichting, uw intelligent lichtsysteem aan en uitzetten, uw dimlicht regelen, oriëntatieverlichting aan en uitzetten en de uitschakelvertraging voor buiten en binnen instellen. Ook uw overige voertuiginstellingen zoals wegsleepbeveiliging, interieurbeveiliging, gordelaanpassing, akoestische sluitmelding, het automatisch inklappen van de spiegels, het automatisch vergrendelen van de auto kunt u hier ook instellen. Verder heeft u hier ook nog een digitale handleiding die u kan raadplegen mocht u daar nog meer vragen over hebben.